Kelsmiddag in de Witte Hoeve. 80.000 euro voor Glasweb Venray. Het is vandaag 3 februari. Dit is het PLMA-journaal. De dames hebben een hazinnenavond. De mannen hun Kelsmiddag. Zij vierden zondag zonder de dames hun eigen feestje. Afgelopen zondag werd door de AAR, de alt-adjudanten van Rooij, de Kelsmiddag georganiseerd. Deze middag is speciaal voor alle mannen van Venray die op deze zondagmiddag eens een lekker pilsje met elkaar willen komen drinken zonder dat daar de dames bij zijn. Zo'n 650 mannen trokken op zondag hun beste pakje aan en verzamelden zich in de Witte Hoeve. Buiten een hapje en een drankje is er voor alle Kels een speciaal programma samengesteld. We hebben een geweldig programma deze keer, want onze eigen prins William gaat ook een stukje zingen met zijn band. Nou ja, dan Changé, dat is onze uitdagende Vrolijk act. De buurt die wordt verzorgd door Rob Schepers. En ja, de meest recente LVK-winnaar Spik en Span, die staan hier ook vanavond. Voor de boerenbruidegom een extra drukke dag. De Kelsmiddag wordt dan ook wel gezien als zijn vrijgezellenfeestje. Dus voor hem vroeg dag. Vanmiddag rond een uur of 10:30 stond het een aardig gezelschap mee voor de deur. Met vrienden en ook ja, wat getuigen, vaders en zo allemaal van de boerengezelschap. En toen weer gegeten, ontbijt. Brunch, ontbijt, noem maar. Het was eiergebak uiteraard, eier met spek. En nou ja, iedereen heeft er flink van gegeten en ik hem maar bakken. Dus dat was goed, lekker. Toch even vooruitkijken naar de boerenbruiloft. De voorbereidingen verlopen prima en liggen op schema om er op carnavalsdinsdag een mooi feestje van te gaan maken. Ja, alle voorbereidingen zien zo goed als verg. De laatste kleine dingen moeten we nog doen. Voor de optocht daar gaan we mee doen, dus we kleine dingen we doen. Voor de dinsdag is eigenlijk ook zo goed als alles geregeld. Puntjes op de i zetten, dat doen we deze week. Dus ja, eigenlijk zullen we gewoon helemaal klaar laten we komen. Maar waarom vinden alle mannen het toch leuk om naar de Kelsmiddag te komen en zo'n feestje zonder de dames te gaan vieren? Ja, waarom ik op de Kelsmiddag zie, ik vind gewoon dat elke Venrayse Kel dit feestje moet gaan vieren. En net voor de vastelovend, ja, iedere zondagmiddag om even lekker te knallen voor de vastelovend. Dat moet elke Kel doen. Dat ik er een biertje gezellige middag vind. Lekker spontaan, al klasgenoten nog zo moeite. Ja, geweldig. Nou, gezellig is. Lekker biertje drinken. Dus goede start voor de carnaval, denk ik. Een mooie start van de carnaval. Genieten is het dan ook voor de organisatie van de Kelsmiddag. Ja, als wij de Kels ja, lekker gezellig zien praten met elkaar, een mooi feestje met elkaar vieren en om 5 uur als de lichten weer aanspringen, ook gewoon op een gemoedelijke sfeer en lekker naar huis toe gewoon. Ja. De Kelsmiddag mag dan wel om 5 uur afgelopen zijn, maar dat geldt niet voor alle bezoekers. Ja, traditioneel eindigt het niet alleen hier, maar dan denk ik dat we bij Hulsman ja, de afterparty doen. Mike Teunissen uit IJsselstein maakt zondag 1 maart zijn debuut als World Tour renner voor Lotto NL Jumbo. Hij gaat dan van start in de Belgische klassieker Kuurne-Brussel-Kuurne. De wedstrijd is bijna 200 kilometer lang en heeft 9 venijnige hellingen. 5 dagen later start Teunissen in de 3-daagse van West-Vlaanderen, een wedstrijd met een proloog en 2 etappes. Hierna volgt een tweeluik in Drenthe met de Ronde van Drenthe op 14 maart en dwars door Drenthe op 15 maart. Het college wil Glasweb Venray een extra 80.000 euro toekennen. Hiermee hoopt de gemeente de aanleg van een glasvezelnet te kunnen realiseren. Glasweb Venray houdt zich bezig met het werven van inwoners voor glasvezel.
Midden januari was de sluitingsdatum qua inschrijvingen. De minimale dekkingsgraad werd toen niet gehaald. Besloten werd de sluitingsdatum nog te rekken, zodat het limiet wel gehaald kon worden. Maar daar is wel extra geld voor nodig. Een bedrag van €80.000 dat het college nu wil toekennen. Wij vinden het heel belangrijk dat Glasweb er komt, want dat is toch een toekomstvaste en een toekomstveilige investering. De corporatie die daarmee bezig is, zeg maar een burgerinitiatief, is nu op een standpunt aangekomen dat ze toch een heel eind zijn met de dekkingsgraad, maar nog niet voldoende. En dan is altijd de afweging, ja, wat doe je dan? Hè? Stoppen we ermee en hangen we het fluitje aan de willigen? Nee, zegt men, met een laatste krachtinspanning lijkt het ons echt te gaan lukken om het voor elkaar te krijgen. En daar hebben ze de gemeente gevraagd om dat te ondersteunen financieel. Met het geld wordt een marketingplan gemaakt om de dekkingsgraad uiteindelijk te kunnen halen. Maar heeft het niet behalen van het limiet niet al eerder laten zien dat er blijkbaar te weinig geïnteresseerden in Venray zijn? Ja, nou, die conclusie vinden wij veel te voorbarig. Zeker de laatste maanden zien we toch een verheugende toename van de belangstelling die daarvoor is. Dus wij leggen het hoofd niet in de schoot. Integendeel, we hebben het vermoeden dat we daar een heel eind mee moeten kunnen komen. En dat het bij de corporatie ook in hele goede handen is. Volgende week wordt het voorstel voorgelegd aan de Raad. Wanneer de verlengde inschrijftermijn afloopt, is nog niet precies duidelijk. Dat gaat toch wel een aantal maanden duren, denk ik. Je moet dat goed voorbereiden, maar dat gaat ook wel niet zo lang duren. Dus we gaan ervan uit dat we op niet al te lange termijn, en dat hoop ik echt oprecht, we het groene licht kunnen geven. Jongens, het is zover, we kunnen het gaan aanleggen. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met woensdag 6 uur 's avonds. Donderdag is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht gaat het licht vriezen. Morgenochtend zijn er enkele wolkenvelden, maar ook opklaringen. Het blijft droog en tijdens zonnige perioden wordt het maximaal 3 graden. Dankjewel voor het kijken. Graag tot donderdag.